zijn op weg naar het circuit Zandvoort voor onze wedstrijd 4 van het BGDC kampioenschap. En dat doen we met deze mobiloom van onze sponsor Liberty Road. Ik ben heel blij dat Filip ons daarin te hulp schiet. Prachtige mobiloom. Zelf voor ons ter beschikking gesteld. En zo wordt de trip toch ietsje gemakkelijker naar de wedstrijd naartoe. Kunnen we daarover slapen en zo. En dan zijn we toch een beetje meer op ons gemak. Dus Filip, heel erg bedankt voor deze steun. En we hopen dat het een goede wedstrijd wordt. We zullen wel zien, ze geven een beetje regen, denk ik. Maar het zal afwachten worden, eerste keer op circuit en zo. Dus we zien wel. We gaan onze reis aanvangen. We gaan onze andere rijders en mechaniekers oppikken. Dus we zien wel. We zijn net aangekomen circuit Zandvoort. We gaan nu eerst nog een uurtje vrij rijden doen. Het circuit een keer verkennen. Hier zien we wat dat geeft. Zonnige schijn, perfect. We zitten hier niet ver van de zee. Dus hopelijk blijft het voor de wedstrijd dit zo mooi. Zonnig weer, dat zullen we morgen moeten afzien. Dat gaan we bekijken. Maar een beetje verder is het wat grijs, maar nu is het perfect schoon weer. Zonnig, strandweer. Dus nu de auto testen een uurtje en dan zien we verder. We komen een keer kijken naar het parcours, een keer trackwalk, een keer de bochtjes doorzien met Erik. Zien waar dat we tijd kunnen winnen voor deze. Dus, het weer ziet er nog wel een beetje bewolkt uit. Ja, een beetje bewolkt. Hopelijk geen regen straks. Lang als zo ver. Een beetje fris. Allee. Zo is het hier alweer weg om te geven. Ja, dus hopelijk perfect. Blijf het goed. Ja. Park Zandvoort. Ziet er lekker leuk baantje uit. Mooi in de duinen. Fun Cups zijn nu aan het rijden. Dan daarachter mogen wij een uurtje oefenen. Je ziet het gaat redelijk heen en weer. Omhoog, omlaag. Geef de gij gaas tussen de twee. Terpakken of niet? Weet ik niet meer. Moeilijk, hè? Ik heb de twee gedaan. Met de gaas pakt hem precies beter, maar dan zit het daar te snel. Wat zie de mannen zijn nu nog wel aan het amuseren, hè? Een beetje inrijden voor morgen. Gas. Het is een beetje zotvoegend op zijn. Op een andere manier. We zijn dus nu zondagmorgen wachten op de kwalificatie van straks. Hopelijk doen we beter als gisteren. Gisteren was de rijtijd of wat te kort om met de boven. Ik heb 20 minuutjes, kwartier 20 minuutjes gereden. Ik heb er maar een 2-11 uitgehaald. Dat niet echt het vertrouwen is, schijf langs de Lagoli. Helemaal buiten op blijven. Rolly lacht op de Audi S-bocht. Het heeft toch nog rond of 3-4 geduurd. Eer dat een beetje weg was. En ik heb maar 5 minuten gereden. Dus vandaag moet het echt beter. We zullen zien wat het wordt. Ik neem de start straks. Maar eerst de kwalificatie. En dan zullen we zien. Maar ik zou het ook graag. Maar het doel is toch 2-5 dalen. Het is echt perfect moeilijk met die auto. Joel reed 2-8 gisteren. Dus die heeft. Sneller zijn ritme gevonden hier achter en die heeft een half uurtje gereden. Dus we zullen wel zien. De van de Fun Cup doen het niet slecht. Je ziet hier op het rechte stuk al de wijd op 88, 190 per uur. Dus een mooi lange rechtstuk. Dus, leuk circuit, uitdagend. Heel weinig plaats. Fouten. Dus het zal oppassen geblazen worden met 50, 60 wagens bij de start. We maken ons klaar voor de kwalificatie.
Erik die is op weg voor zich klaar te zetten voor op de baan te gaan. Binnen 5 minuutjes is de kwalificatie van start. Erik start eerst, dan ga ik overnemen. Een paar rondjes voor de snelle tijd. Ik hoop dat ik toch wel een serieuze verbetering doe. En dan zal Joël ook proberen. Joël is ietsje sneller vandaag. Ik hoop dat bij te benen. Ik zou dan moeten bijbenen. Dus we zien wel. Voilà, alle auto's staan klaar. Zoals dat je ziet. Erik staat daar als laatste. Kan hij wat volgen. We gaan de camera installeren in de wagen. En we zijn weg. Is dat nog iets, Sam? In die schuiverbocht daar, wat is dat schuiverbocht? Maar dat pakt, dat is geen probleem, we kunnen toch doorrijden, ja. Spiegels. Deur toe, spiegels. Net de kwalificatie gedaan en 2:06 gereden, tevreden. Het was werken, maar blij. Goede verbetering tegenover gisteren, dus dat is heel goed. Blijft een tricky circuit, maar ik heb mijn draai gevonden. Dus kijk uit naar de wedstrijd, ik pak de start. We zullen zien, we hebben nu een klein probleempje. Blijkbaar motorsteun gebroken, dus dat gaan we moeten oplossen, anders hebben we een probleem. Dus we zien wel wat dat er, hoe dat verloopt. We gaan ondertussen een keer kijken naar de auto. Een keer zien wat het probleem is. De mannen zijn bezig. Welk uur starten we? 3:15. Zitten. En dan maken we ons klaar voor de start. Hopelijk.